kom je hier, gebeurt het weer en verlaat je mij. Zoals elke keer zie jij de twijfel in mijn blik. Waarom zing je Nederlands in de Nederlandse taal? Je denkt in het, tenminste dat gaat voor mij, je denkt in het Nederlands of in het Andijks, maar dat en dat ligt dan, dat is dichterbij, of dan in plaats van dat je moet zoeken naar hoe je dat, hoe je iets zegt in het Engels. Of, ja. En dat kan voor anderen kan dat prima werken natuurlijk, maar voor mij merk ik dat Nederlands dat het ja, fijn is. Waar komt het vandaan? Is dit uit liefde of uit leegte ontstaan? Maar droom je er wel van om een popster te worden? In ieder geval om, veel te spelen ja. En veel op te treden met de band ook. En, dus in die zin wel ja. Je hebt wel een goede rockkop, laat ik het zo zeggen. Ik weet niet of dat wel vaker gezegd wordt. Ja, ja? Ja, dat levert thuis nog wel eens wat discussie op. Ja? Ja. Hoe bedoel je? Nou, sommige mensen in de familie die dat... Ja, kan die baard mijn moeder die... ja, nou, dat lange haar, dan ben ik naar de, ja? Kapper, naar de kapper geweest. En dan, mocht het nog wel een stuk korter, ja. Misschien heb ik je nodig, zoals de dag, de nacht en nu. Ja, het is een langgerekt dorp, hè, Andijk? Ja. Het heeft niet echt een hart. Of wel? Nou ja, ik vind dit eigenlijk wel een van de harten misschien. Ja? Ja. Ja. Je raakt me aan, waar ik geen verleden. Een beroemde popster hoor, in de dop. Waar ik over in. Knappe kerel, zeg. Ik weet niet precies jouw leeftijd hoor, maar hoe oud ben je? Ik ben 24. 24? Oh. Ja, ik ben van 87. Oké. Okay. Maar ben je een oude ziel in een... Nee, ik weet niet. Ik had je ouder ingeschat. Oh ja, dat kan. Waar had jij de jaren 60 mee willen maken? Ik vind dat wel een hele mooie... Eigenlijk vooral eind 60 vind ik wel echt een hele mooie tijd, ja. Met die toch eigenlijk die vrijheid dat er was. En concerten als Joe Cocker met de Mad Dogs en Englishmen. Ja, Woodstock. Ja, bijvoorbeeld, ja, ja. Woodstock, vrijheid, blijheid, drugs, seks, weet ik veel. Dijkpop, is dat vergelijkbaar met Woodstock? Nou, dat is eigenlijk precies wat je opdoet. Misschien heb ik je nodig, zoals de dag de nacht ook heeft. Ja, nu sta je zelf op Dijkpop. Ja. Hoe is dat? Hoe voelt dat? Dat is ja, heel gaaf. Ja? Ja? Ja. Dat is een eer om daar te mogen spelen. Ja? Ja. Ja. Sta je niet, ben je nu niet alvast zenuwachtig? Nou, dat valt nu nog wel mee. Ja? Ja. Maar straks? Ja, straks waarschijnlijk wel een beetje. Ja. Je raakt me daar. Daar waar ik jou mis,